heel speciaal. Dus kom naar Smurf, een Lansmurf, mee met het verhaal. Met de grote Smurf, de Brilsmurf en de Lolsmurf. De muzieksmurf en de smulsmurf en de vrolijke smurfin. Met de mopper, de natuur en uit je bolsmurf. En met Gargamel, je kent hem wel, die gaat er tegenin. Hey, kom naar Smurfenland, welkom allemaal. Ja, kom naar Smurfenland, een land van pracht en praal. Hey, kom naar Smurfenland, het is hier heel speciaal. Dus kom naar Smurfenland, smurf mee met het verhaal. Vrouw nooit klaar komt met haar werken. En dat is waar ook. Oh, oh. Ja, ik weet het. Oh jee, wat moet ik opschieten? Alle blaadjes in het bos moeten rood zijn met Allerheiligen. En er is nauwelijks tijd. Oh, tijd. Waar blijft de tijd? Ik heb er al te veel van verspeeld in de zomer. Ja, ik weet het. Oh, oh. Zie je dan niet dat ik me haast? Nou. Dan gaan we maar. Goed zo. Plaats hem nu 90 graden naar het midden. Goed, dat is goed. La. Zo'n watte verjaardagstaart. Verrukkelijk. Die Lolsmurf, stel je voor. Jarig op Allerheiligen. Oh, wauw, wat is dat? Het is een verrassing. Nee maar, wat zou daarop... Ik had kunnen weten dat hij me zou smurfen. Hallo, Smurf, is het niet prachtig om jarig te zijn met Allerheiligen? Niet alle smurfen waffen zoals ik, grote Smurf. Ik denk dat er niemand anders in het hele bos, niemand in de hele wereld jarig is op Allerheiligen. Nou, Lolsmurf, ik weet er tenminste nog eentje, hoor. Verjaardagen, ma! Wat moet je ermee? Een verjaardag op Allerheiligen is stom! Hoe heeft mami dat in haar hoofd gehaald? Nou, hier zal geen feestje zijn. Dat is er nooit geweest en dat zal er ook nooit zijn. Allerheiligen, ma! Verjaardagen, ma! En het idee dat die snertsmurfen een feestje vieren... Au! Stomme vlieg. Het idee dat die blauwe beestjes een feest vieren als dank voor een goede oogst. Ik zou er niet goed van worden. Ik zal hen oogsten. Ik oogst hun blauwe koppen daar regelrecht af. Genoeg met die blijdschap daar, hoor je dat? Hou op! Nou ja, misschien stuurt mami wat harde rozijn. Dat heeft ze verleden jaar ook gedaan. En een voor Smul, en een voor Hip, en een voor Potigen, en een voor Smurfin. En een voor... Ja. En een voor... Ja. Oh, wat hou ik van Allerheiligen. Jij niet, Harold? Ik verheug me er al op om de kindertjes aan het schrikken te maken. Misschien huilen ze wel. Oh, wat krijgen ze de schrik te pakken. Soms duurt het jaren voordat de schatjes er overheen zijn. Sommigen komen er nooit overheen. Ja, mijn schat. Zo dadelijk vliegen we langs de heilige maan. En dalen neer in de slapende dorpen. Laat ze hun knoflook maar uitdelen. Laat ze maar bidden. Laat ze maar doen wat ze willen. Maar Agatha de heks jagen ze daarmee niet weg. Luilak Smurf, neem Lol's wagen mee naar het bos en kijk of je wat rode bladeren als versiering kan vinden. Ja, grote Smurf. Vlug wat, zo dadelijk is het tijd voor Lol's verjaardagsfeest. Ja, grote Smurf. Ik heb al eerder gezegd, grote Smurf, Lol's gebrek aan sociaal verantwoordelijkheidsgevoel is stuitend. Het was nog maar gisteren dat ik tegen Smurfin zei... Hé, grote Smurf. Tot ziens, goeie reis!
vreselijk dat ze weggaan. Nou ja, ze komen weer terug. Waar was ik ook weer? Oh ja, de blaadjes. Wat mooi zijn ze toch. Ziezo. Oh, mijn liefjes. Jullie zien er zo ook al mooi genoeg uit, maar... De tijd gaat verder. Slaap maar, mijn kleintjes. Slaap tot volgend jaar. Oh, die nare extra ogen. Wat nu? Een of ander kind op zoek naar een allerheilige tractatie. Ze krijgen een tractatie. Ze kunnen een pak op hun donder krijgen met mijn stok. Kijk, wat hebben we daar? Er is toch nog iemand die wist dat ik vandaag jarig was. Eens even kijken. Van wie kan dat zijn? Mami, Peetvader, misschien... Ah, ik geloof... Hartelijk gefeliciteerd, Gargamel. Ja, ja. Gefeliciteerd, ja. Mij vernederen, hè? Ik geef je een allerheilige. Ik geef je een cadeau. La, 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 la. Ah, god, er is geen rood blaadje te bekennen. Ah, van al dat werk krijg ik slaap, zeg. Ah, even een tukkie doen. Misschien zijn de blaadjes rood als ik wakker word. Jij waardeloze kat, je liet hem ontsnappen. Voor straf krijg je geen eten. Ah, daar is het. Ik zal die smurfen een lesje leren. Mijn verjaardag bespotten, hè? Wacht maar af, deze allerheiligen zullen ze nooit vergeten. Zo, slaap zeg. Ik hou van deze plek. Wat gebeurt er hier? Ik ben helemaal rood. Oh jee. Wat is er gebeurd? Nou, ik, weet je. Wie heeft er nou ooit een rode smurf gezien? Oh jee. Kijk mij nou. Oh, wat spijt me dat. Echt waar. Doe toch iets. Kunt u niks doen? Ja, ik zou wel graag willen, maar weet je, de herfst laat nou eenmaal niet op zich wachten. Maak maar weer blauw. Ik kan je niet blauw maken met een rode toverstaf. Oh jee, ik heb niet eens een blauwe staf. Welke kleur heb u dan? Nou, er is rood zo te zien en wit en geel en natuurlijk groen. Wat zeg je van groen? Blauw. Oh, arme ziel. U moet nou meteen niets aan me doen. Maar op dit moment kan ik niets doen. Ik moet meteen aan het werk. De herfst kan niet wachten. Vader Tijd wil nou eenmaal dat het zo gaat. Dus u kunt er niks aan doen? Tja, een rode staf is een rode staf, weet je. Maar misschien wel als ik klaar ben. Misschien van de winter. Misschien op zijn laatst in het voorjaar. Ga maar gauw gerust naar huis en wacht op mij. Het duurt niet lang, hoor. Maar het werk gaat voor, weet je. Dit is vreselijk. Kijk mij nou. Zo kan ik toch niet naar huis. Ze zullen me uitlachen. Een heel fijne verjaardag op alle heiligen. Bak je pakje open. Dat doe ik. Maar eerst moet iedereen zijn pakje openmaken. Ja, ik heb ze allemaal door elkaar liggen. Begin met de A. B. Ik kan niet geloven dat een groep volmaakt zinnige smurfen zo dom kunnen zijn dat ze... Goh, Lolsmurf, wat aardig van je om mij op jouw verjaardag een pakje te geven, zeg. Ja, dat is het zeker. Nee.
Echt! En echt! Jongen, wat een dag is dit! Mijn tweede pakje. P! P! Ik deel het maar met jou, baby Smurf. El. El. Oh, dat ben ik. Ga. El. El. Lilac, heeft iemand Lilac gezien? Hij is uren geleden herfstblaadjes gaan rapen. Dat is niks voor Luilok om een feest over te slaan. Windje, windje, geef uw zegen. Windje, windje, kom met regen. Regen? Nou ja, wat geeft het? Misschien spoelt het rood er wel vanaf. Eén ding is zeker. Zoals ik er nou uitzie, ga ik niet naar huis. Zoals ik er nou uitzie, ga ik nooit meer naar huis. Wel, alle heksen, op alle heiligen mag het nooit regenen. Geen van mijn kaarten heeft regen voorspeld. Er is iets dat niet klopt. Er is iets dat niet klopt. Ik haat regen. Het regent nooit op Allerheilige en ook niet op de verjaardag van een smurf. O, grote smurf, denkt u dat Luilak het redt in die storm? Jij denkt zeker weer dat ik overdrijf. Ja! Sneller, idiote vogel, zie je dan niet dat we hoogte verliezen? Oh, had ik toch maar een bezem genomen. Ik geloof dat ik toch heb overdreven, Azrael. Lach niet zo, het is al erg genoeg. Oh, ik geneer me zo. Misschien als ik even een uiltje knap. Agatha! Wat gebeurt er toch daarboven? Wie is dat? Ik ben het. Wie? Agatha! Gargamel! Wat doe jij daarboven, lelijk oud wijf? Wijf! Lekker weertje is het, hè? Een mooi staaltje van mijn fenomenale toverkunst, vind je niet? Oh, heb jij dit gedaan? Jij bent er de oorzaak van dat ik Allerheilige mis. Jij hebt mijn hele avond verknoeid. Waarom? Waarom? Alleen maar om die smurf een hak te zetten. Besef je dan niet dat ik er een heel jaar aan besteed heb om me voor te bereiden op deze ene avond? Besef je dan niet dat als ik mijn ronde niet kan doen, dat de kindertjes zelfs teleurgesteld kunnen zijn? Dus je begrijpt, vader Tijd, het arme schepseltje is helemaal rood. Ik weet gewoon niet wat ik doen moet. Hij schaamt zich zo. En dan mist hij waarschijnlijk ook nog Lol's verjaardagsfeest. Je beseft toch wel goed dat de tijd niet meer teruggedraaid kan worden. Dat idee is ondenkbaar. Mijn schuld, het is waar. Ik had moeten kijken waar ik toverde. Oh, maar er is toch wel iets wat we kunnen doen, nietwaar? Niet. Nou, vader, het minste wat je kan doen is proberen. Weer teruggaan in de tijd, bedoel je? Moeder, dit is een ernstige zaak. Meer dan ernstig. Je doet zoiets gewoon niet, hè? Wil je dan mijn andere stafjes gaan halen? Nou, moeder, ik heb wel wat beters te doen dan jouw stafjes te halen. Laat er nou een pot smurf bij je jam in de kast staan. Echt waar? Pak hem, Azrael, pak hem! Hebbes! Kijk, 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 wat hebben we daar? Een rode smurf. Een rode smurf! Wel, wat heb je daarop te zeggen, hè? Hoe kan dat gebeurd zijn? Ik vraag mij af of zijn toestand de chemische samenstelling heeft veranderd. Hij is van mij trouwens. Denk je dat één rode smurf gelijk staat aan zes blauwe? Ik zag hem het eerst. Nee, is van mij. Van mij? Goed, ga met een paar smurfen kijken of hij bij Gargamel is. Ja, grote smurf.
Smurf in, vorm een groep en kom met mij mee, dan gaan we in het bos zoeken. Ja, grote Smurf. En jullie? Ja, grote Smurf. Doe die paraplu's nou toch eens weg. Ja, grote Smurf. Dit niet uit als redelijke mensen. Als je hem niet aan mij geeft, verander ik je in een pot. We kunnen delen. Wat delen? Ieder van ons maakt gebruik van hem. Oh, we snijden hem door midden. Dat lijkt me een goed idee. Waar zullen we dat doen? Met jou of met mij? Nou, zo te zien is jouw vogel niet in staat om te vliegen en het is te ver om te lopen. Bovendien komen mijn likdorens weer op. Ik vertrouw jou niet. Geef hier, ik heb hem gevonden. Ik heb hem. Ik maak een pap van je. Je hebt geen toverstaaf. Luilak! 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 Hier is hij niet. Ah, moedertje, wat maak je toch een verrukkelijke jam. Zo, gebeurt. Oh, wat schitterend. Ik moet nou vlug naar Grote Smurf om hem te vertellen over die arme luilak. Oh, ik hoop maar dat vadertje Tijd zich bedenkt. Oh, schitter op, ik hou het niet uit. Potige, wat moeten we doen? Ik weet het niet. Ja, ik weet het niet. Hakata, op allerheilige avond. En is Luilak rood? Verbazend. Vlug, Smurfjes. Er is weinig tijd. Luilak is in groot gevaar. O, grote Smurf. Hier is de wagen. Niet te geloven. Geloof jij dat hij in slaap is? Wat gebeurt hier? Oh nee, ze gaan Luilak in tweeën zagen. Oh, niks ervan. Dit idee is belachelijk. En waarom dan wel? Nou, ik heb eens nagedacht. Een rode Smurf is zo zeldzaam. Ik kom op zoveel mogelijkheden. Gedroogd bijvoorbeeld is die heerlijk als chilipoeder. En hoe weten we nu of het een echte Smurf is? Ik heb nog nooit een rode Smurf gezien. Oh, schenk nou toch op. O, grote Smurf, we moeten iets doen. Potige, die dekels. Luister nou, Agatha. Dit is een vergissing. We kunnen hem altijd nog als gijzelaar houden. Het duurt niet lang meer of die Smurfen komen opdagen. Schrik nou toch op, karnemelk. Karnemelk, geef hier die zaag. Luister eens goed, oud wijf. Deze Smurf, welke kleur hij ook heeft, is in zijn geheel meer waard dan in twee stukken. Ik vertik het jouw idiote idee uit te voeren. Kijk, een Smurf! Oh, kijk, nog één. Nu! Hebes! Wat is dat? Oh, ze gaan er. Schiet op, schiet op! Het is allemaal jouw schuld. Niet doen, altijd niet doen. Niet doen, help, help, help. Oh, een heilige. Luister, Luilak, zo erg is het niet. Rood, groen, paas, wat hindert het? Als je maar een Smurf bent. Ik zei nog tegen grote Smurf. Jullie toe. Moeder Natuur bedoelde het niet kwaad. Ze verknoeide mijn allerheilige. Nee, niet waar. Bekijk het eens zo. Nu heb je geen kostuum nodig. Really? Misschien heeft het rood zijn wel voordelen waarbij je nog niet hebt stilgestaan. Really?
Maar je moet hem helpen. Moedertje, ik kan werkelijk niets doen. Die ene kleine smurf, natuurlijk kun je wel iets doen. Echt, vader, van de eenvoudigste dingen maak je zo'n... Heb je eigenlijk wel genoeg gegeten? Er is nog veel meer jam. Meer jam? Nou en nog veel meer jam. Moedertje, je bent wel overredend, zeg. Alleen voor deze keer zal ik het doen. O, vadertje, je bent een wondertje. Rode, witte, groene en gele staf. Haal niet van de wereld, maar wel van de smurfendroont eraf. Bekijk het van deze kant. Misschien kan het toch zijn nut hebben. Ik bedoel... grote smurf. Wat is hier aan de hand? Oh, ik weet het niet, grote smurf. Hij zat daar net nog, toen plotseling... Ik haat plotseling. Oh. Ik ben er weer. Ik ben blauw. Ja. Dank u, moeder natuur, waar u ook bent. En gelukkig allerheiligen. Net op tijd voor het feest, hè? Net op tijd voor een dutje, als je het mij vraagt. Een heel fijne verjaardag op alle heiligen.